Waansie en dit is K-route op Oerol. Deze glashouders die het op Oerol maar vaststelling money, money, money. Dus als we nu ermee ophouden, wie is er eerst even helemaal aan. Maar Rekkers is heftig geïnteresseerd in yield. Want ja, ze moest wel trots de tijd en dan werd yield in één keer heel belangrijk. Nou docht ze onderzoek naar yieldsystemen en kwamen ze achter dat rente wel heel erg desastreus werkt. Het publiek dat kan onderdeel geven in haar onderneming, zodat zij weer verder onderzoek doen kan en daar weer theater voor maatje. Want ja, ze maakt wel trots de tijd. Toen ik lang genoeg maar zitten hier zelf, dacht ik gewoon waar ik van wist. Ik doe gewoon alles wat ik voor vregen word. Dat is, dat jouwt ik even een hele oren energie om in leven. Op een gegeven moment op een joen in een kroeg kwam een schreeuwster, Jolande Ensjes, die kwam naar me daar. En die zei, "Doe heeft een prijs won. 1500 euro. Het Erik Brassem wisselcertificaat. Want ik vind dat het trog in must." En dat wie het toen ontroerend eigenlijk, om dat te krijgen. En ik omdat het een collega is. En dat ik dacht, goh, als zij wil dat ik trog in, dan moet ik nou een voorstelling maken hoe yield. Dan is dit mijn beginkapitaal. Ik had het net over Jezus, hè? Dat ik zo jaloers op hem was. Nou, Jezus die is geboren in het jaar 0. Als toen jouw bed over grootvader, die ook leefde in het jaar 0, als hij toen een klein klompje goud, zo groot als een kauwgomballetje zeg maar, als hij dat voor jou op een spaarrekening had vastgezet, heb je enig idee hoeveel rente je dan nu zou ontvangen? 18 miljoen gouden ballen ter grootte van de aardbol. Dat is bizar, hè? En toen kwam ik in aanraking met een man die hier ooit een grote carrière had in Shell. Hij was een econoom, filosoof, ingenieur, goed studeren. En hij vertelde me over yieldsystemen, over complementair yield. Het is 1929 en de crisis breekt uit. Wij zijn in Oostenrijk in het stadje Wörgl. De economische misère is er gigantisch. De werkeloosheid groot. Maar daar woont een burgemeester. Burgemeester Unterguggenberger. Hij heeft gehoord over complementair geld. Geld waar geen bank tussen zit, waar geen rente wordt geheven, waar geen bank aan hoeft te verdienen. Dit geld laten ze onderling roleren en geven het steeds binnen een maand uit. Het werkt fantastisch. Binnen een jaar is niemand meer werkeloos. En met dat lokale geld worden skipistes aangelegd, zwembaden gebouwd, nieuwe wegen geplaveid. Het wonder van Wörgl wordt het genoemd. Grote economen komen langs om dit wonder te bestuderen. Politici overal vandaan willen het imiteren. Maar dan worden de banken bang. Bang om hun macht te verliezen. De regering grijpt in. Falsementerij wordt het genoemd. Het experiment wordt in de kiem gesmoord. Het wordt verboden. 3 jaar later komt Hitler aan de macht. Dat kerst in de kop haast niet begrijpen dat het zo simpel is hoe wij verneukt worden. Ga eens naar Afrika. Afrika? Ja, Afrika. Daar bedenken ze iets nieuws. M-Pesa, mobiel bankieren, handel met belminuten. Misschien wel het geld van onze toekomst. Wil jij door naar geld voor gevorderden? Ga dan naar Kenia en ontdek het zelf, hoe geld een middel is en geen doel. Nou mensen, ik ben gegaan. En als jullie willen weten hoe het is geweest, word dan nu vrienden van mobiel bankieren met Dette. Dan maak ik een nieuwe aflevering. Met meer. Ik had dus aandeelhoudersvergaderingen. En de eerste die ik houd, daar zit ik toch daar als mijn aandeelhouders die willen weten hoe goed het met mijn voorstelling gaat. En werd dat gewoon niet altijd terug te komen en dat ik weer een nieuwe maatje en zo. Maar er zit een hele aantal die zeggen, ja, wat kan u dat nou schelen, een voorstelling? Wanneer richt die politieke partij nou eens even op? Het enige wat ik doe is
Ja, ik denk zelf wel, hoe ik het zelf zie, is dat ik een soort romte om het begrip maatje wil. Dus op het moment dat ik mijn eigen fascinatie voor hoe dat jeelt delen kan, is dat mensen er zo naar denken van, goh, en misschien ken het ik oors, dan, ja, wat bijvoorbeeld een mooie uitspraak van Henry Ford, wie is door die automobielen maken, die hier zijn van, als iedereen weten zou hoe dit jeelsysteem in elkaar zit, dan zou er een revolutie wezen voordat het nog mooi is. All the people around you, Victoria to hide, you'll be fine. And just stop making sounds. We zeggen ik bij Het Houten Huis. Dat is een jeugdtheaterselschap in het noorden. Herman Zijlstra, we weten wat ze te bieden hebben. Het zijn mensen waarbij eigenlijk alles niet lukt en heel ongelukkig daarover zijn en het verdriet niet met elkaar kunnen delen. En vooral natuurlijk ook dat ze en geen kinderen kunnen krijgen en de akker wil niet groeien. En ze kunnen elkaar daar niet in vinden. Hoe kan ik jouw werk typeren of het werk van de groep? Beeldend fysiek theater met live muziek, zonder tekst. En wat we eigenlijk altijd proberen te doen is een verhaal te vertellen wat van binnen gebeurt. Dus een innerlijke lijn vorm te geven met de beelden en met de muziek. Het is ooit gemaakt op de toneelschool. En toen hebben we het gemaakt met andere maskers. Omdat wij gewoon heel graag met maskers zouden werken. En omdat we op die locatie op een eilandje stonden in echt 2 echte geitenhuisjes. Daar woonden echt geitjes in. Dachten we, het is eigenlijk wel leuk als we een soort half geit, half mens zijn. En toen is het idee van die geitenmaskers gekomen. Er kwamen plakvrij in de basisinfrastructuur van jeugdtheaterselskippen in Grains. En had een oude plak wie voor de lange termijn net wist, troch de bezuinigings. Nou, de plek in eerste instantie kwam je natuurlijk vrij. En toen werden we ook vanuit het noorden gemaild en gebeld van, gaan jullie dat doen? Dat is eigenlijk iets voor jullie. Daar hebben we een tijdje over getwijfeld, omdat het ook wel een grote stap was. En ook door de banden die we waren aangegaan met Speeltheater Holland in Noord-Holland. En überhaupt met ons hele leven, vrienden en alles. Maar ook omdat er al heel veel ligt in het noorden. In het Grand Theater heb ik 6 producties meegemaakt. We hebben daar ook altijd gespeeld in het Grand Theater en ook op festivals in het noorden. Dus ik dacht, nou gaan we toch nog wat langer over nadenken. En toen dus de functie ook beter bestudeerd. En daar werden we eigenlijk heel erg enthousiast van. Met z'n allen ook naar Groningen gegaan. Daar rondgekeken en gaan praten met mensen in Friesland. En toen werden we zo enthousiast dat we dachten, nee, dit is een kans die moeten we niet voorbij laten gaan. De muziek bij het Houten Huis is in hand van de Pool Radek Vedik. Hij loopt alle trompetten live ta een mini-fanfare die het verhaal vertellingskracht jouwt. Ik kom zelfs uit Warschau en als je 50 kilometer de stad uitgaat, dan merk je dat echt iets verandert. En, het platteland is gewoon nog veel meer traditioneel in Polen dan de steden. En dat is de breuk. Maar in Nederland is dat denk ik niet zo extreem. En wat staat er op de rol? Wat zijn jullie van plan in de 3 noordelijke provincies? Eens in de 2 jaar een zaalvoorstelling en eens in de 2 jaar een voorstelling die speelt op de festivals. We merken dat het ook nodig is om naar scholen toe te gaan, omdat sommige scholen gewoon de stap naar theater gaan te groot vinden. Droogland is een amusante voorstelling en perfect qua lengte. Hij is nog te zien op Oerol bij de Pluktuin onder dik tussen Hoorn en Oosterend.
Dit is het voor morgen ben we er weer. Zelfde plak, zelfde tijd. Om het aan.